was met de vaste loven weer op stap. Hij wil het te drinken, dus hij ging maar naar de tap. Halverwege werd hij toch zoet. Hij kwaakte wat, gebeurt mij nu. Ik moet van hier naar door, waarom komt u mij nog? Volgens mij, heb ik honing aan de vod. Kijk ze naar de zon, schrok mij als kapot. Ik wil alleen maar door de zaal heen trekken. Loop ik in de rij aan mij te blijven plekken. Mensen zegt mij even wat er van mij moet. Of heb ik misschien wel honing aan de vod. Iedereen zag haar.